Itai?どうですか? Laatste keer voltrijf jouw linie, hè? Ja. Het is vooral boeten op Naturis ben ik altijd ontreden, dus. Maar ik er daar wel even in komen. En voor Remy, hoe bijzonder is het voor haar? Oh, het is voor haar de eerste keer. Ja, ze zei het je mij dat zij, toen ze 8 was, had ze eens een keer een clinic gehad. Maar voor de rest zit ze haast nooit op rijden. Ze vindt het wel heel erg spannend. Die kan uitgeven. Ze deed wie van stage in Japan, in Fukuoka. Ja, in de stad is hij daar in barkjes in komen, kijk hetzelfde als het hier in Nederland feit ik hier. Alleen, ja, hij is weer in Japan en dan kom je Japanse in. Ik vind als zij in Friesland weinig willen, maar ik de Friese gewoontes kennen. En dan moet ik weten wat het is om op de ijs te staan. Ik hoop dat het natuur is natuurlijk. En dan kun je ze een mooie keer de veert uit. Ja, dat is wat ze daar natuurlijk helemaal niet kennen. Dat is echt zo uniek van de wijze. Had ze talent? Dus die is wel heel goed recht op het eten. Dat is al een heel voornaam iets. Want sommigen kwamen nog heel bedieker op staan. Dus dat is het eerste pluspunt al. Oh, ze houdt er nog even maar op. Ze krijgt even echt les in de potten nou. Dus, hard, very hard. I don't want more. No? No. Very tired. No more. No? No more practice. Ga het nog een keer. Nou, zometeen nog even. Eén keer. Eén keer. Yeah. Even een pep talk, hè. Dit is een hele oude beweging dat ze gewend is. In Japan doet het gewoon door de fitness. Maar dat is fun site. Dit is geen fun meer voor ze. Heel veel bevorderend staan en bewegen. Hey, succes! Kom maar, Amy. You want to live in Holland? Yeah, of course. Yeah? What do you like the most of Holland? Most food. Net around the food. Patat. And skating now. Skating. Even zitten. En zometeen nog een rondje? Ja, oké. Ja, nog een keer? Ja. Moet je kijken? Ja, nog een keer.